SV Leunen reikt vastelovensbokaal uit. Introductie Vriendelijkste ei. Het is vandaag 9 februari. Dit is het Pelemaasjournaal. Op het veld van SV Leunen stonden zaterdag wel heel bijzonder geklede voetbalspelers. Reden? Er werd voor het eerst een vastelovenspenaltywedstrijd georganiseerd. Voetbalvereniging SV Leunen heeft dit jaar veel leden met een speciale rol tijdens carnaval. Maar liefst 14 leden, afkomstig uit Leunen, Veulen en Heide, bekleden een functie binnen de carnavalsverenigingen. Er zit een boerenbruidspaar bij, we hebben een prins in Leunen, we hebben een vorst of een prins in het Veulen en een nar in het Veulen en noem maar op. Het zijn in totaal 14 mensen die een functie hebben. Het bestuur vond dit zo bijzonder dat zij besloten hier iets mee te doen. Het idee ontstond om een vastelovens penaltybokaal te organiseren. En zaterdag was het zover. In alle vroegte stonden de leden in vol ornaat klaar om een penalty te nemen. Van jong tot oud, dat maakte niet uit. Vooraf deed de voorzitter nog even een voorspelling van wie er naar zijn idee nou ging winnen. Nou, ik zou bijna zeker durven te zeggen dat we toch iemand van de jeugdspelers hebben die gaan winnen. De prins van Leunen, dat is een oud speler van Leunen 1. Dus dat moet een goede voetballer zijn, maar penalty schieten is niet zijn sterkste kant. Dus ik verwacht dat er een jeugdspeler gaat winnen. En de voorzitter had inderdaad gelijk. Na een zeer spannende penaltyreeks kwam uiteindelijk jeugdnar Milou Timmermans uit Veulen als winnares uit de bus. Voor haar kwam de overwinning als een grote verrassing. Ik dacht dat ik er bij de eerste ronde al uit zou liggen, maar dat was niet. Hoe heb je je voorbereid hierop? Niet echt. In welk team voetbal jij? T3 nou. Hoe gaat het met jullie team? Ja, we zijn nu opnieuw ingesteld. Want we waren te grote teams, we waren met 17 man. En waar sta jij in het veld? Meestal rechtsmidden. Maar eigenlijk zou je volgens mij spits moeten worden, of niet? Ja, ik vind het allebei leuk, maar nee, niet echt uit. Hier heb je dan de eerste vastelovenspenaltybokaal van SV Leunen. Die hebben hem hartstikke verdiend. Alsjeblieft, officieel. Hey! Vandaag werd op zorgboerderij De Haam het vriendelijkste ei van Nederland geïntroduceerd. Een ei dat in Nederland het hoogst scoort als het gaat om vriendelijkheid voor mens, dier en milieu. De kippen van boer David Jansen van zorgboerderij De Haam leggen de meest vriendelijke eieren van Nederland. En daar is veel werk aan vooraf gegaan. Want het meest vriendelijke ei, dat krijg je niet zomaar. De afgelopen jaren heeft David Jansen in samenwerking met Ruud Sanders van het Pluimhuis veel aanpassingen gedaan om uiteindelijk tot dit resultaat te komen. Vrije uitloopei, dat was het al. Alleen normaal krijgen vrije uitloopeieren maximaal 2 sterren van de dierenbescherming en 3 is automatisch eigenlijk biologisch. En wij zijn dus zover dat we nu het eerste vrije uitloopei hebben wat ook 3 sterren heeft van de dierenbescherming. Dus daarmee qua dierenwelzijn gelijkwaardig aan biologisch. En wat moest daarvoor gebeuren? Nou, daar heeft boer David daar toch wel redelijk wat investeringen voor moeten doen. Want daar hebben de stal is daar helemaal voor aangepast. De grote overdekte uitlopen en veel makkelijker toegang tot de verschillende gebieden. Dus daar is toch wel flink wat voor gebeurd. En ook het voer is aangepast. Zo wordt er geen gebruik meer gemaakt van soja vanuit Zuid-Amerika, wat leidt tot grote ontbossing. Het voer dat voor de kippen van David wordt geproduceerd, wordt gemaakt van 100% Europees veevoer. De vriendelijkste eieren worden gelegd bij De Haam, een zorgboerderij. En bijzonder is dan ook dat de cliënten die hier een dagbesteding doen, deel uitmaken van het verwerkingsproces van de eieren. Helpen mee eieren inpakken. Ze zijn natuurlijk niet een volledige arbeidskracht. We nemen ze vaak mee om de mensen toch te stimuleren en te activeren. Als het visuele voor de mens kan al een activeren zijn. Als er een eitje voorbij komt waar een veertje op zit, dan halen die mensen het eitje eraf. Als er een beschadigd eitje tussen zit, sommigen zijn er capabel genoeg daarvoor om dat eitje eruit te halen. En natuurlijk een eiertaxi als rollator doet het ook altijd goed. En af en toe gaan we gewoon naar de kippen kijken. Dus op die manier worden de mensen van de zorgboerderij betrokken bij de hele boerderij. En het vriendelijkste ei van Nederland nu, betekent dat ook dat jullie klaar zijn met de ontwikkeling?
Nee, we zijn nog lang niet klaar met de ontwikkeling. We gaan in materie zoals het nu ligt, gaan we nog een paar stappen verder. Die stappenplan ligt klaar en ik denk dat we daar over een jaar of 2 dat we helemaal klaar zijn met de volgende stappen. Maar we zijn... En daarna komt er misschien nog wat, ik zou het niet weten. Benieuwd naar of het meest vriendelijke ei nou ook het lekkerste eitje is? De eieren van boer David Jansen zijn te vinden in de supermarkten van Plus. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht blijft het vrijwel droog. Het wordt niet kouder dan 4 graden. Morgen overdag is het overwegend bewolkt en het is droog. Af en toe breekt de zon door. Het wordt maximaal 7 graden. Ik dank u voor het kijken en graag tot morgen.